Toen die oerdracht compleet wie, toen ben we eigenlijk best wel kapot geschrokken. De efterstaan in WMO-onvragen had de gemeente Dantemadiel in de periode een soort tijd en werkkosten, maar in een paar maanden tijd worden nu alle onvragen weer binnen de wettelijke termijn van 8 weken behandelen. Het gaat om een efterstaan van meer dan 400 dossiers. Het mag voor zich spreken dat we bij de inwoner op een te wachten dat we dat als eerste oppakt hebben. En dat zijn ongeveer 200. En die hebben nou alweer in behandeling, in beeld, contact met de mensen. En dus die staan net meer op mijn wachtlijst. En de rest, dus de administratieve afhandeling en de zaken die onrechtmatig takken winnen, wat schoonheidsfoutjes in het dossier ziet, nou dat pakken we de komende tijd nog op. Je bent van de efterstaan af. Zit je een wethouder die een les minder had op de schouders? Nou, dan mag je maar wel op rekenen, want het wie me een hele grote zorg in. Dat we eigenlijk slapeloze nachten dat de mensen zo lang wachten moesten dat ze überhaupt een reactie kregen van de gemeente. En bij een aantal mensen hebben soms helemaal net de tijd om daarop te wachten. Heel het en het geduld. Maar soms is die tijd er gewoon net. En dan has mazzel dat er een sociaal netwerk om die heen zit van familie of vrienden. Die dan even uit de brand helpen kan. Maar er is een groep mensen die had dat net. En dan moet de gemeente er wezen. Nou, en gelukkig is dat nou wel zo en dat is echt wel een hele zwaar minder.